3 keer. Ze knikte alsof dat een acceptabel antwoord was. Heeft het pijn gedaan? Ja, zei hij, maar niet zoals je denkt, in het eerste moment niet. De pijn komt later. Ze dacht na, mijn mama zegt dat de ergste pijn die is die je niet ziet. Klaus antwoordde niet meteen. Hij keek naar het getal boven de liftdeur. 2e verdieping. 3e verdieping. Je moeder heeft gelijk, zei hij uiteindelijk. De deuren gingen open, afdeling 3B ruk naar vers lelies. En aan smettingsmiddel, aan de verpleegkundige balie tikte een jonge verpleegster op haar computer. Zij keek op toen Klaus en Lena voorbij gingen en haar blik bleef even hangen op het uniform voordat ze verder tikte. Lena bleef voor kamer 18 te staan. Zij legde kort haar hand op de deurklink en keek toen naar Klaus. Je hoeft niet mee te gaan, zei ze. Ik bedoel, ze kent haar niet. Het zou haar kunnen schrikken. Ik wacht hier, zei Klaus. Lena knikte. Zij opende de deur een stukje en glipte naar binnen. De deur viel zakjes achter haar dicht. Klaus stond in de gang. Hij leunde tegen de muur tegenover, de handen losjes voor zich gevouwen en wachtte. Aan de muren hingen ingelijste zwart-wit foto's van München uit de jaren. De houten stoelen hadden afgesleten randen, de tafelkleden waren gereid, rood en wit, zoals je die uit Beierse herbergen kent. De serveerster, een vrouw, midden 50 met grijze slapen en het geduldige gezicht van iemand die al veel had gezien, bewoog geruisloos tussen de tafels. Generaal Klaus Weber zat in de achterste hoek van de koffie, altijd alleen. Hij was 58 jaar oud, breed geschouderd, met kortgeschoren grijs haar en een gezicht dat niet hard was, maar vastberaden. Een Bundeswehr-adler, klein, met de hand gemaakt. Niet het soort dat je in een warenhuis koopt. Dat was een special design. Hij kende zulke hangers. Hij had er zelf eens in laten maken heel lang geleden. Hij schudde de gedachte af. Hij kende veel mannen die zulke hangers hadden laten maken. Voor vrouwen, dokters, zusters. Het was geen zeldzaam cadeau in militair kringen. De gravure KW betekende niets bijzonders. Honderden mannen in de Bundeswehr droegen die initialen en toch. De deur van kamer 1088 ging open. Lena stak haar hoofd naar buiten. Ze wil haar leren kennen, zei ze. En daarna, na een korte pauze, zei toen ik haar vertelde wat er was gebeurd. Maar ze hield niet meer. Klaus stapte naar binnen. De kamer was klein en licht. 2 bedden, het tweede leeg en vers opgemaakt. Bij het raam stond een stoel, waarop Lena's jas lag. Op de vensterbank een vaas met witte tulpen en een ingelijste foto. Lena, misschien 7 jaar oud, op een speelplaats, lachend, niet alle tanden aanwezig. In het bed, dicht bij het raam, lag Sarah Bergman. Ze was begin 40, met lang donkerblond haar dat iemand in een losse vlecht had gevlochten. Haar gezicht was bleek en moe, met de schaduwen van een lange ziekte eronder. Maar haar ogen waren helder, grauwblauw, zoals Lena's ogen. Zij lag halfrechtop tegen de kussens, een dunne deken had aan haar heupen, haar handen gevouwen op schoot. Zij keek Klaus aan toen hij binnenkwam, en Klaus keek haar aan, en voor een moment leek de wereld niet meer te draaien. Hij kende dit gezicht. Hij kende het niet zoals het gezicht van een bekende, een buurvrouw, een oude schoolvriendin. Hij kende het op een manier die dieper zat dan herinnering. De manier waarop je een geur kent die je plotseling 20 jaar terugbrengt. Of een melodie die je in een andere tijd hebt gehoord. In een ander leven, waarin je iemand anders was geweest. Sarah Bergman heette vroeger Sarah Kohler en woonde 20 jaar geleden in een klein appartement in Schwabing. In een andere november had Klaus Weber van haar gehouden. Hij stond in de deur en zei niets. Zij zei niets. Lena zat op de stoel naast het bed en keek van de een naar de ander met de oplettende ogen van een kind dat merkte dat er iets gebeurde, zonder te begrijpen wat. Klaus, zei Sarah uiteindelijk zacht, niet als vraag, als vaststelling. Sarah, zei hij, een lange stilte. Je hebt je dokter gevonden, zei Sarah. En haar stem was zo kalm, zo vreemd kalm, dat Klaus een moment nodig had om te begrijpen wat ze had gezegd.
Je dachte. Hij keek naar Lena. Het meisje keek terug met die grauwblauwe ogen, die hij nu herkende omdat hij ze elke ochtend in de spiegel zag. Die specifieke kleur, dat specifieke ernst. Ik heb je geschreven, zei Sarah. Toen ik wist dat ik 2 keer zwanger was, kwamen de brieven terug. Je was al in de uitzending. Klaus hoorde haar praten, maar een deel van zijn bewustzijn was ergens anders. Hij stond in dat kleine lichte kamertje en keek naar zijn dochter. 9 jaar oud, met 2 vlechten, een rugzak en de mud om alleen door München te lopen en een vreemde man te vragen haar vader te zijn. Een vreemde man die haar vader was. Het kaartje, zei hij. Sarah knikte. Ik had het nog. Je hebt het me gegeven voordat je naar Kosovo ging. Je zei dat je het zou laten graveren, zodat ik zou weten dat je terug zou komen. In korte pauze. Je bent niet teruggekomen. Ik ben overgeplaatst direct naar de missie naar Afghanistan. Hij stopte. Er waren geen goede woorden voor 20 verloren jaren. Geen verklaring die zwaar genoeg was. Ik weet het, zei Sarah. Ik heb het op een gegeven moment begrepen. Het leven gaat door. Ik ben met Thomas getrouwd. Hij was goed voor ons. Hij is 4 jaar geleden gestorven. Hartaanval. Ze keek naar haar handen en nu ben ik hier. Lena zat stil op haar stoel en keek Klaus aan. Hij kon zien dat ze probeerde de stukjes samen te voegen. Ze was slim, ze zou het snel begrijpen als ze het niet al had gedaan. Mama, zei Lena zacht. Is hij? Ja, zei Sarah. Het woord viel in de stilte van de kamer als een steen in stil water. Lena keek Klaus aan. Klaus keek Lena aan. Tussen hem lag iets dat nog geen naam had, dat te groot was voor deze kleine ruimte en te nieuw voor iemand om het meteen te begrijpen. Toen gebeurde er iets dat Klaus niet had verwacht. Lena stond op, liep naar haar rugzak en haalde iets tevoorschijn. Een volwassen foto, zorgvuldig in doorzichtfolie ingepakt, zoals men iets inpakt om het te beschermen. Ze hield het hem voor. Hij nam het zelf aan. 20 jaar jonger in uniform voor een kazerneder. Hij herinnerde zich de dag. Hij herinnerde zich de camera, de kameraden die de foto hadden gemaakt. Hij herinnert zich dat hij het naar Sarah had gestuurd, lang voordat alles uit elkaar was gebroken. Mama heeft me altijd verteld wie je bent, zei Lena. Haar stem was zakelijk zoals altijd, maar onder die zakelijkheid zat iets anders, iets breekbaars. Ze heeft gezegd dat je soldaat bent, dat je ver weg bent, dat je niet weet dat ik besta. Klaus hield de foto vast en keek naar het meisje. Ik weet het nu, zei hij. Een enkel moment. Geen dramatische woorden, geen ineenstorting, geen overweldigende scène. Alleen deze zin. En Lena, die hem aankeek met die grauwe ogen en heel langzaam knikte, alsof ze een vraag had gesteld die ze al lange tijd bij zich droeg, en eindelijk een antwoord had gekregen. Niet het antwoord dat ze misschien had gewild, maar een echt antwoord. Van de verpleegafdeling hoorde je het rinkelen van een telefoon, voetstappen op de gang, het gewone onverschillige leven van het ziekenhuis dat doorging. En toen ging de telefoon van Klaus Weber over. Hij keek naar het display, een onbekend nummer. Hij nam op. Meneer generaal. De stem was glad en kalm. Marcus Brandt, ik denk dat we moeten praten over de schulden van mevrouw Bergman. Over wat er gebeurt als deze schulden niet worden betaald. Over bepaalde zaken die ik aan het jeugdbureau kan doorgeven. Over de woonsituatie van het kind. Over de draagkracht van de moeder om goed voor haar te zorgen. Een korte pauze. Ik ben een geduldig man, maar mijn geduld heeft grenzen. Klaus stond bij het raam van de ziekenhuiskamer, het foto van zijn dochter nog in de hand, en luisterde. Hoeveel? Vroeg hij. 40.000 euro, met rente. Klaus zei niets. Hij keek naar Lena, die hem aankeek, naar Sarah, die haar ogen had gesloten. Ik bel je morgenochtend terug, zei Klaus. Hij legde neer. Toen ging hij op de tweede stoel in de kamer zitten, de stoel die normaal door bezoekers wordt gebruikt, en keek naar zijn dochter. Heb je honger? Vroeg hij. Lena knipperde. Wat? Je hebt vanmorgen waarschijnlijk niet ontbeten. In de koffie heb je niets gegeten. Ik vraag of je honger hebt.
Een heel lange pauze, zo stil dat hij het bijna niet hoorde. Ja, goed, zei Klaus Weber. Hij stond op. Ik ga naar de kantine en haal iets. Wat wil je? Lena keek hem aan met die blik die al te veel had gezien voor 9 jaar en die nu iets zag waar hij niet op had gerekend. Is er hier rijst met melk? Vroeg ze. Klaus had bijna willen glimlachen. Bijna. Ik vraag het, zei hij. De ochtend kwam grijs en stil over München. Zoals november dat vasthield, Klaus Weber had nauwelijks geslapen die nacht. Om 6:30 uur zat hij aan de kleine tafel in zijn appartement, met een kop koffie voor zich en keek naar de straat beneden. De platanen hadden hun laatste bladeren verloren. De stoepen waren nat en glänzend. Hij dacht aan Lena. Hij had gisterenavond nog lang in het ziekenhuis gezeten. Eerst in de kantine, waar hij daadwerkelijk rijst met melk had gevonden. Wat Lena met een korte, verraste lach had bevestigd. De eerste lach die hij van haar had gehoord. Het was een goede lach geweest, recht door zee en oprecht, zonder berekening. Hij had die lach onthouden, zoals men dingen onthoudt die belangrijk zijn. Daarna hadden ze met z'n drieën in de kamer gezeten. Sarah had G-slapen uitgeput door het nieuws en de opwinding van de dag. Lena had naast haar bed gezeten en een boek gelezen en uit haar rugzak een gescheurd exemplaar van Michael Ende. Klaus zat tegenover haar en keek toe hoe ze las. De manier waarop ze de pagina's omsloeg, de manier waarop ze soms even stilhield als een passage haar raakte. Zonder op te kijken. In 4 jaar had hij nooit geweten dat hij een dochter had. En in 9 jaar had zij nooit geweten dat hij nog leefde. Nu ging zijn telefoon om 6:30 uur 's ochtends. Het onbekende nummer van gisteren. Marcus Brand. Klaus nam op. Goeiemorgen, meneer generaal, zei de gladde stem. Heeft u goed geslapen? Wat wilt u? vroeg Klaus direct, zonder omwegen. In korte lach. Ik wil iets dat mij toebehoort. 40.000 euro. Mevrouw Bergman heeft het geld genomen en niet terugbetaald. Het is een eenvoudige zakelijke aangelegenheid. Welke rente heeft u berekend? Korte pauze. 20% per maand. Op een lening die een alleenstaande vrouw nodig had voor een huurwaarborg. Hij kende zulke methoden. In zijn tijd bij de Bundeswehr had hij dossiers gelezen over mannen zoals Marcus Brand, mannen die opereerden op de grens tussen legale en illegale financiële handel. Contracten die niet voor de rechter stand hielden, maar die door vrouwen als Sarah Bergman toch als bindend werden beschouwd, omdat ze geen advocaten kenden en bang waren. Ik stel voor dat we afspreken, zei Klaus. Vandaag om 11 uur, koffie Waldman. In korte stilte, je verrast me, meneer generaal. Klaus herhaalde de tijd en legde op. Hij zette de koffiekop neer en pakte de telefoon. Een ander nummer deze keer, en dat hij uit zijn hoofd kende sinds 20 jaar. Hofman nam op. De stem aan de andere kant. Brigade-generaal Petra Hofman. Juridische adviesdienst van de Bundeswehr. Een oude collega, een van de weinige mensen die Klaus Weber als vriendin noemde. Petra, zei hij, ik heb een gunst nodig. Om 11:00 betrad Klaus Weber voor de tweede keer binnen 2 dagen het Koffie Waldman. Hij ging aan dezelfde tafel zitten als gisteren, in de achterste hoek. De serveerster bracht koffie zonder te vragen. Hij knikte haar toe. 3 minuten voor tijd kwam Marcus Brand binnen. Hij droeg dezelfde jas als gisteren, hetzelfde pak. Toen hij binnenliep, keek hij even om zich heen, zag Klaus en liep direct naar hem toe. Hij ging zitten zonder te vragen en bestelde bij de passerende serveerster een espresso met een gebaar dat zei dat hij gewend was bediend te worden. En leunde achterover. Dus, zei hij, laten we praten. Ik heb je contract bekeken, zei Klaus. Het contract dat mevrouw Bergman heeft ondertekend. Marcus Brand hief 1 wenkbrauw op. Heb je? Het is niet ik, zei Klaus. Een rente van 20% per maand is volgens Duits recht onethisch. Artikel 188 BGB. Het contract is vanaf het begin onschuldig. Dat betekent dat mevrouw Bergman jou het oorspronkelijke bedrag zonder rente verschuldigd is.
Stilte. Marcus Brand keek hem aan. Zijn gezicht was uitdrukkingloos, maar in zijn ogen was beweging. Interessante interpretatie, zei hij uiteindelijk. Het is geen interpretatie. Het is recht, antwoordde Klaus. Hij legde een document op tafel, 2 pagina's dichtgedrukt, met een kop bovenaan die Marcus Brand meteen herkende. Dit is een juridische beoordeling van de juridische adviesdienst van de Bundeswehr, uitgegeven vanmorgen. Je kunt het aan je eigen advocaat voorleggen. Marcus keek naar het document zonder het aan te raken. Verder, vervolgde Klaus, heb ik gisteravond jouw naam genoemd bij het Landeskriminaalamt. En een collega, brigadier-generaal Hoffman, kent daar enkele mensen informeel. Ze heeft navraag gedaan of er lopend onderzoek is. Hij pauzeerde kort. Er lopen onderzoeken sinds 18 maanden naar meerdere gevallen van woekerentes en intimidation. De ogen van de man werden smaller. Dat is een bedreiging, zei hij zacht. Nee, zei Klaus. Dat zijn feiten. Ik deel geen bedreigingen uit. Dat zou inefficiënt zijn. Die espresso kwam. Marcus Brand keek hem niet aan. Wat wilt u? Vroeg hij. Ik wil dat u vertrekt, zei Klaus, zonder vijandigheid. Zakelijk, zoals men naar de weerberichten luistert. Niet uit München, als u dat niet wilt, maar uit het leven van deze familie. U neemt het oorspronkelijke bedrag, het oorspronkelijke, zonder rente. Ik betaal het vandaag nog en dan is deze zaak afgesloten. Marcus Brand keek hem lang aan. Klaus hield de blik vast, zoals hij elke blik kan vasthouden. Waarom doe je dat? Vroeg Brand uiteindelijk. Wat zijn deze vrouw en dat kind voor jou? Klaus dacht even na. Familie, zei hij. Het wordt veel rustig in de stilte. Geen drama, geen verklaring. Alleen dat ene woord en de manier waarop Klaus het uitsprak liet geen twijfel bestaan dat hij het precies zo bedoelde. Marcus Brand keek naar zijn handen, naar de tatoeages, naar de ringen. Toen keek hij naar het document op de tafel. Hij was geen domme man. Dat had Klaus vanaf het begin geweten. En een slimme man die tegenover een lopend LKA-onderzoek stond. Niet een contract, een generaal met connecties en een aanbod voor een middelijke betaling van het oorspronkelijke bedrag. Een slimme man rekende na. Vandaag nog, zei hij uiteindelijk. Vandaag nog, bevestigde Klaus. Brand stond op. Hij pakte het document van de tafel, vouwde het op, stopte het in de binnenzak van zijn jas. Vervolgens keek hij Klaus nog 1 keer aan. Jullie hebben geluk dat jullie in uniform zitten, meneer generaal, zei hij. Nee, zei Klaus. Jullie hebben geluk dat ik in uniform zit. Brand keek hem even aan, draaide zich toen om en liep weg. De bel boven de deur klingelde 1 keer. Buiten sloeg hij de hoek om en was weg. Klaus bleef nog even zitten. Hij dronk zijn koffie op, betaalde, stond op en ging weg. Het klinikum Groothouden rook naar dezelfde lelies als gisteren. 3e verdieping, afdeling 3B, kamer 188. Klaus klopte even kort en ging naar binnen. Lena zat op de stoel naast het bed van haar moeder, die wakker was en omhoog leunde tegen de kussens. Zij lezen samen, Lena's boek open tussen hen in, Sarah's vinger op een regel, alsof ze zojuist had voorgelezen. Beiden keken op toen hij binnenkwam en vroeg Lena meteen. Afgehandeld, zei Klaus. Lena keek hem aan. Hoe afgehandeld? Hij komt niet terug. In korte stilte, Lena keek naar haar moeder, daarna terug naar Klaus. Ze was 9 jaar oud en wist dat je niet zomaar vroeg hoe zoiets werkte. Sommige dingen regelde je en daarna waren ze geregeld. Oké, zei ze. Sarah keek hem aan. Haar gezicht was rustiger dan gisteren. De vermoeidheid was nog aanwezig, maar daaronder zat iets anders. Iets dat tijd nodig had om een naam te krijgen. Dank je, zei ze zacht. Klaus ging op de tweede stoel zitten. Hij legde niets op de tafel, zei niets belangrijks, maakte geen groot gebaar. Hij ging gewoon zitten, zoals je doet als je ergens bent aangekomen, en bleef. Lena keek hem aan. Daarna keek ze naar zijn jas,
naar de sterren op zijn schouders, naar de orden op zijn borst. Mag ik vragen, zei ze. Ja, die 3 sterren, wat betekenen die precies? Klaus dacht even na hoe hij het een 9-jarig meisje zou uitleggen. Ze betekenen dat ik voor heel veel mensen verantwoordelijk was, voor hun veiligheid, zodat ze thuis zouden komen. Ben je thuis gekomen? Een eerlijke vraag, de eerlijkste die ik kan stellen. De meesten, zei Klaus. Niet iedereen. Lena knikte langzaam. Dat is verdrietig. Ja, zei hij, dat is het. Ze keek nog een moment naar de sterren, daarna keek ze hem aan, recht in de ogen en zonder omwegen zoals ze altijd deed. En nu ben je voor niemand meer verantwoordelijk. Klaus opende zijn mond, sloot die weer, keek naar het meisje dat zijn ogen had en naar de ernst van haar moeder en de moed van iemand die alleen door München was gelopen en een vreemde man had gevraagd haar vader te zijn. Toch, zei hij, nu alweer. Lena keek hem lang aan, daarna keek ze naar het boek op haar schoot. Ze sloeg een pagina om, nog aan, hield het boek zo vast dat hij het ook kon zien. Wil je luisteren? Vroeg ze. Mama heeft tot hier voorgelezen. Klaus stond heel stil. Hoe het hij? Vroeg hij. En hij wist zelf niet waarom hij het vroeg. Thomas, zei Lena. Thomas Bergman. Klaus kende geen Thomas Bergman. Natuurlijk niet. Het was een veel voorkomende naam. Een toeval. Hij knikte 1 keer en hield de deur voor haar open. Buiten was de regen afgenomen. De lucht was koud en rook naar nat asfalt in herfst. Klaus keek even de straat af. Nog geen Marcusbrand, nog niet. Ze liepen naast elkaar, de grote man in het uniform en het kleine meisje met de rugzak. De mensen op de kracht maakten plaats, zonder erover na te denken. En onder Lena's jas hing en het fijne zilveren kettinkje, een kleine hanger, een Bundeswehradler, nauwelijks 1 centimeter groot. Van maat zilver met de hand gegraveerd op de achterkant met 2 letters. Het Klinikum Großhadern lag aan de westkant van de stad. Een groot, modern complex van glas en licht beton, dat op grijze novemberdagen bijna opging in de lucht. Klaus kende het ziekenhuis. Hij was hier zelf eens geweest vele jaren geleden naar Mali. Een splinterwond aan de schouder. Niets ernstigs, maar de artsen hadden erop aangedrongen. Hij herinnert zich de lang witte gang, het gezoem van de airconditioning, de geur van ontsmettingsmiddel en gekookt eten. Lena kende de weg uit haar hoofd. Zij liep snel, zonder te aarzelen, langs de receptie naar de lift. 3e verdieping, afdeling 3B. Klaus volgde haar zonder te vragen. Hij had het gevoel dat dit kind niet veel vragen leuk vond, dat ze liever liet zien dan uitlegde. In de lift stonden ze naast elkaar en zwegen. De deuren sloten zich. Klaus keek recht vooruit. Lena keek naar de vloer. Toen keek ze naar zijn handen, dan naar zijn uniform, dan weer naar de vloer. Je hebt veel orden, zei ze. Ja, waarvoor? Dacht hij even na hoe hij het moest uitleggen. Voor verschillende dingen. Voor inzetten in andere landen. Voor verwondingen. Voor langdurige dienst. Word je vaak verwond? 3 keer. Ze knikte alsof dat een acceptabel antwoord was. Heeft het pijn gedaan? Ja, zei hij, maar niet zoals je denkt. In het eerste moment niet. De pijn komt later. Ze dacht na. Mijn mama zegt dat de ergste pijn die is die je niet ziet. Klaus antwoordde niet meteen. Hij keek naar het getal boven de liftdeur. 2e verdieping. 3e verdieping. Je moeder heeft gelijk, zei hij uiteindelijk. De deuren gingen open. Afdeling 3B rook naar vers lelies. En ontsmettingsmiddel. Aan de verpleegkundige balie tikte een jonge verpleegster op haar computer. Zij keek op toen Klaus en Lena voorbij gingen. En haar blik bleef even hangen op het uniform voordat ze verder tikte. Lena bleef voor kamer 83 staan. Zij legde kort haar hand op de deurklink en keek toen naar Klaus. Je hoeft niet mee te gaan, zei ze. Ik bedoel, ze kent haar niet. Het zou haar kunnen schrikken. Ik wacht hier, zei Klaus. Lena knikte. Zij opende de deur een stukje en glipte naar binnen. De deur viel zachtjes achter haar dicht. Klaus stond in de gang. Hij leunde tegen de muur tegenover, de handen losjes voor zich gevouwen, en wachtte.
Door de gesloten deur hoorde hij gedempte stemmen. Zacht, maar warm, het meisje en haar moeder. Hij keek de gang af. Een verpleegster duwde een dienblad voorbij. Een oudere man in unbadjes liep langzaam met een relator langs hem en keek hem zo aan alsof hij een generaal-luitenant was die in de gang van een ziekenhuis wachtte. Het meest normale ter wereld. Misschien was dat het. Klaus dacht aan het kettinkje. Hij had het nog eens gezien in de lift, toen Lena haar hoofd had gebogen. De kleine zilveren hanger was uit haar jas vandaan gegleden. Een Bundeswehradler, klein met de hand gemaakt, niet het soort dat je in een warenhuis koopt. Dat was een special design. Hij kende zulke hangers. Hij had er zelf eens in laten maken heel lang geleden. Hij schudde de gedachte af. Hij kende veel mannen die zulke hangers hadden laten maken. Voor vrouwen, dokters, zusters. Het was geen zeldzaam cadeau in militaire kringen. De gravure KW betekende niets bijzonders. Honderden mannen in de Bundeswehr droegen die initialen en tak. De deur van kamer 318 ging open. Lena stak haar hoofd naar buiten. Ze wil haar leren kennen, zei ze. En daarna, na een korte pauze, ze heeft huild toen ik haar vertelde wat er was gebeurd. Maar ze huilt niet meer. Klaus stapte naar binnen. De kamer was klein en licht. 2 bedden, het tweede leeg en vers opgemaakt. Bij het raam stond een stoel, waarop Lena's jas lag. Op de vensterbank een vaas met witte tulpen en een ingelijste foto. Lena, misschien 7 jaar oud, op een speelplaats, lachend, nog niet alle tanden aanwezig. In het bed dicht bij het raam lag Sarah Bergman. Ze was begin 40 met lang, donkerblond haar dat iemand in een losse vlecht had gevlochten. Haar gezicht was bleek en moe, met de schaduwen van een lange ziekte eronder. Maar haar ogen waren helder. Grauwblauw, zoals Lena's ogen. Ze lag half rechtop tegen de kussens en dunne dekend het aan haar heupen, haar handen gevouwen op schoot. Ze keek Klaus aan toen hij binnenkwam. En Klaus keek haar aan. En voor een moment leek de wereld niet meer te draaien. Hij kende dit gezicht. Hij kende het niet zoals het gezicht van een bekende, een buurvrouw, een oude schoolvriendin. Hij kende het op een manier die dieper zat dan herinnering. De manier waarop je een herkent die je plotseling 20 jaar terugbrengt. Of een melodie die je in een andere tijd hebt hoort, in een ander leven, waarin je iemand anders was geweest. Sarah Bergman heette vroeger Sarah Kohler en woonde 20 jaar geleden in een klein appartement in Schwabing. In een andere november had Klaus Weber van haar gehouden. Hij stond in de deur en zei niets. Zij zei niets. Lena zat op de stoel naast het bed en keek van de een naar de ander met de oplettende ogen van een kind dat merkte dat er iets gebeurde. Zonder te begrijpen wat. Klaus, zei Sarah uiteindelijk zacht, niet als vraag, als vaststelling. Sarah, zei hij, een lange stilte. Je hebt je dochter gevonden, zei Sarah. En haar stem was zo kalm, zo vreemd kalm, dat Klaus een moment nodig had om te begrijpen wat ze had gezegd. Je dochter. Hij keek naar Lena. Het meisje keek terug met die grauwblauwe ogen die hij nu herkende, omdat hij ze elke ochtend in de spiegel zag. Die specifieke kleur, dat specifieke ernst. Ik heb je geschreven, zei Sarah. Toen ik wist dat ik 2 keer zwanger was, kwamen de brieven terug. Je was al in de uitzending. Klaus hoorde haar praten, maar een deel van zijn bewustzijn was ergens anders. Hij stond in dat kleine lichte kamertje en keek naar zijn dochter. 9 jaar oud, met 2 vlechten, een rugzak en de moed om alleen door München te lopen en een vreemde man te vragen haar vader te zijn. Een vreemde man die haar vader was. Het katje, zei hij. Sarah knikte. Ik had het nog. Je hebt het me gegeven voordat je naar Kosovo ging. Je zei dat je het zou laten grabberen, zodat ik zou weten dat je terug zou komen. Een korte pauze. Je bent niet teruggekomen. Ik ben overgeplaatst, direct na de missie naar Afghanistan. Hij stopte het. Er waren geen goede woorden voor 20 verloren jaren. Geen verklaring die zwaar genoeg was. Ik weet het, zei Sarah. Ik heb het op een gegeven moment begrepen. Het leven gaat door. Ik ben met Thomas getrouwd. Hij was goed voor ons.
Hij is 4 jaar geleden gestorven. Hartaanval. Ze keek naar haar handen. En nu ben ik hier. Lena zat stil op haar stoel en keek Klaus aan. Hij kon zien dat ze probeerde de stukjes samen te voegen. Ze was slim. Ze zou het snel begrijpen. Als ze het niet al had gedaan. Mama, zei Lena zacht. Is hij? Ja, zei Sarah. Het woord viel in de stilte van de kamer als een steen in stil water. Lena keek Klaus aan. Klaus keek Lena aan. Tussen hen lag iets dat nog geen naam had. Dat te groot was voor deze kleine ruimte en te nieuw voor iemand om het meteen te begrijpen. Toen gebeurde er iets dat Klaus niet had verwacht. Lena stond op, liep naar haar rugzak en haalde iets tevoorschijn. Een volwassen foto, zorgvuldig in doorzichtfolie ingepakt, zoals men iets inpakt om het te beschermen. Ze hield het hem voor. Hij nam het zelf aan, 20 jaar jonger in uniform, voor een kazerneter. Hij herinnerde zich de dag. Hij herinnerde zich de camera. De kameraden die de foto hadden gemaakt. Hij herinnerde zich dat hij het naar Sarah had gestuurd. Lang voordat alles uit elkaar was gebroken. Mama heeft me altijd verteld wie je bent, zei Lena. Haar stem was zakelijk zoals altijd. Maar onder die zakelijkheid zat iets anders. Iets breekbaars. Ze heeft gezegd dat je soldaat bent, dat je ver weg bent, dat je niet weet dat ik besta. Klaus hield de foto vast en keek naar het meisje. Ik weet het nu, zei hij. Een enkel moment, geen dramatische woorden, geen ineenstorting, geen overweldigende scène, alleen deze zin. En Lena, die hem aankeek met die grauwe ogen, en heel langzaam knikte, alsof ze een vraag had gesteld die ze al lange tijd bij zich droeg. En eindelijk een antwoord had gekregen. Niet het antwoord dat ze misschien had gewild, maar een echt antwoord. Van de verpleegafdeling hoorde je het rinkelen van een telefoon. Voetstappen op de gang. Het gewone onverschillige leven van het ziekenhuis dat doorging. En toen ging de telefoon van Klaus Weber over. Hij keek naar het display. Een onbekend nummer. Hij nam op. Meneer generaal. De stem was glad en kalm. Marcus Brandt. Ik denk dat we moeten praten over de schulden van mevrouw Bergman. Over wat er gebeurt als deze schulden niet worden betaald. Over bepaalde zaken die ik aan het jeugdbureau kan doorgeven. Over de woonsituatie van het kind. Over de draagkracht van de moeder om goed voor haar te zorgen. Een korte pauze. Ik ben een geduldig man, maar mijn geduld heeft grenzen. Klaus stond bij het raam van de ziekenhuiskamer, het foto van zijn dochter nog in de hand, en luisterde. Hoeveel, vroeg hij. 40.000 euro, met rente. Klaus zei niets. Hij keek naar Lena, die hem aankeek, naar Sarah, die haar ogen had gesloten. Ik bel je morgenochtend terug, zei Klaus. Hij legde neer. Toen ging hij op de tweede stoel in de kamer zitten, de stoel die normaal door bezoekers wordt gebruikt, en keek naar zijn dochter. Heb je honger? Vroeg hij. Lena knipperde. Wat? Je hebt vanmorgen waarschijnlijk niet ontbeten. En de koffie heb je niets gegeten. Ik vraag of je honger hebt. Een heel lange pauze. Zo stil dat hij het bijna niet hoorde. Ja, goed, zei Klaus Weber. Hij stond op. Ik ga naar de kantine en haal iets. Wat wil je? Lena keek hem aan met die blik die al te veel had gezien voor 9 jaar. En die nu iets zag waar hij niet op had gerekend. Is hier rijst met melk? Vroeg ze. Klaus had bijna willen glimlachen. Bijna. Ik vraag het, zei hij. De ochtend kwam grijs en stil over München, zoals november dat vasthield. Klaus Weber had nauwelijks geslapen die nacht. Om 6:30 uur zat hij aan de kleine tafel in zijn appartement, met een kop koffie voor zich, en keek naar de straat beneden. De platanen hadden hun laatste bladeren verloren. De stoepen waren nat en glänzend. Hij dacht aan Lena. Hij had gisteravond nog lang in het ziekenhuis gezeten. Eerst in de kantine, waar hij daadwerkelijk rijst met melk had gevonden, wat Lena met een korte verraste lach had bevestigd. De eerste lach die hij van haar had gehoord. Het was een goede lach geweest, recht door zee en oprecht, zonder berekening. Hij had die lach onthouden, zoals men dingen onthoudt die belangrijk zijn.
Daarna hadden ze met z'n drieën in de kamer gezeten. Sarah had slapen uitgeput door het nieuws en de opwinding van de dag. Lena had naast haar bed gezeten en een boek gelezen en uit haar rugzak een gescheurd exemplaar van Michael ended. Klaus zat tegenover haar en keek toe hoe ze las. De manier waarop ze de pagina's omsloeg. De manier waarop ze soms even stilhield als een passage haar raakte, zonder op te kijken. In 4 jaar had hij nooit geweten dat hij een dochter had en in 9 jaar had zij nooit geweten dat hij nog leefde. Nu ging zijn telefoon om 600 uur 's ochtends, het onbekende nummer van gisteren, Marcus Brand. Klaus nam op. Goedemorgen, meneer generaal, zei de gladde stem. Heeft u goed geslapen? Wat wilt u? Vroeg Klaus direct, zonder omweken, een korte lach. Ik wil iets dat mij toebehoort, 40.000 euro. Mevrouw Bergman heeft het geld genomen en niet terugbetaald. Het is een eenvoudige zakelijke aangelegenheid. Welke rente heeft u berekend? Korte pauze, 20% per maand. Op een lening die een alleenstaande vrouw nodig had voor een huurwaarborg. Hij kende zulke methoden. In zijn tijd bij de Bundeswehr had hij dossiers gelezen over mannen zoals Marcus Brand. Mannen die opereerden op de grens tussen legale en illegale financiële handel. Contracten die niet voor de rechter staan hielden, maar die door vrouwen als Sarah Bergman toch als bindend werden beschouwd, omdat ze geen advocaten kenden en bang waren. Ik stel voor dat we afspreken, zei Klaus. Vandaag om 11 uur, koffie Waldman. Een korte stilte. Je verrast me, meneer generaal. Klaus herhaalde de tijd. En lekte ook. Hij zette de koffiekop neer en pakte de telefoon. Een ander nummer deze keer, en dat hij uit zijn hoofd kende sinds 20 jaar. Hoffman nam op. De stem aan de andere kant, Brigade-generaal Petra Hoffman, juridische adviesdienst van de Bundeswehr. Een oude collega, een van de weinige mensen die Klaus Weber als vriendin noemde. Petra, zei hij, ik heb een gunst nodig. Om 11:04 uur betrad Klaus Weber voor de tweede keer binnen 2 dagen het koffie Waldman. Hij ging aan dezelfde tafel zitten als gisteren, de achterste hoek. De serveerster bracht koffie zonder te vragen. Hij knikte haar toe. 3 minuten voor tijd kwam Marcus Brand binnen. Hij droeg dezelfde jas als gisteren, hetzelfde pak. Toen hij binnenliep, keek hij even om zich heen, zag Klaus en liep direct naar hem toe. Hij ging zitten zonder te vragen en bestelde bij de passerende serveerster een espresso met een gebaar dat zei dat hij gewend was bediend te worden, en leunde achterover. Dus, zei hij, laten we praten. Ik heb je contract bekeken, zei Klaus. Het contract dat mevrouw Bergman heeft ondertekend. Marcus Brand hief 1 wenkbrauw op. Heb je? Het is niedig, zei Klaus. Een rente van 20% per maand is volgens Duits recht onethisch. Artikel 138 BGB. Het contract is vanaf het begin aanstelde. Dat betekent dat mevrouw Bergman jou het oorspronkelijke bedrag zonder rente verschuldigd is. Stilte? Marcus Brand keek hem aan. Zijn gezicht was uitdrukkingloos. Maar interessante interpretatie, zei hij uiteindelijk. Het is geen interpretatie. Het is recht, antwoordde Klaus. Hij legde een document op tafel, 2 pagina's dichtgedrukt met een kop bovenaan die Marcus Brand meteen herkende. Dit is een juridische beoordeling van de juridische adviesdienst van de Bundeswehr. Uitgegeven vanmorgen. Je kunt het aan je eigen advocaat voorleggen. Marcus keek naar het document zonder het aan te raken. Verder, vervolgde Klaus, heb ik gisteravond jouw naam genoemd bij het Landeskriminaalamt. Aan een collega, Brigadier-generaal Hoffman, kent er enkele mensen informeel. Ze heeft navraag gedaan of er lopend onderzoek is. Hij pauzeerde kort. Er lopen onderzoeken sinds 18 maanden naar meerdere gevallen van woekerrentes en intimidatie. De ogen van de man werden smaller. Dat is een bedreiging, zei hij zacht. Nee, zei Klaus. Dat zijn feiten. Ik deel geen bedreigingen uit. Dat zou inefficiënt zijn.
die espresso kwam. Marcus Brand keek hem niet aan. Wat wilt u? Vroeg hij. Ik wil dat u vertrekt, zei Klaus, zonder vijandigheid. Zakelijk, zoals men naar de weerberichten luistert. Niet uit München, als u dat niet wilt, maar uit het leven van deze familie. U neemt het oorspronkelijke bedrag. Het oorspronkelijke, zonder rente. Ik betaal het vandaag nog en dan is deze zaak afgesloten. Marcus Brand keek hem lang aan. Klaus hield de blik vast, zoals hij elke blik kon vasthouden. Waarom doe je dat? Vroeg Brand uiteindelijk. Wat zijn deze vrouw? En dat geen voor jou? Klaus dacht even na. Familie, zei hij. Het woord viel rustig in de stilte. Geen drama, geen verklaring. Alleen dat in een woord en de manier waarop Klaus het uitsprak, liet geen twijfel bestaan dat hij het precies zo bedoelde. Marcus Brand keek naar zijn handen, naar de tatoeages, naar de ringen. Toen keek hij naar documenten op de tafel. Hij was geen domme man. Dat had Klaus vanaf het begin geweten. En een slimme man die tegenover een lopend LKA-onderzoek stond. Niet een contract, een generaal met connecties en een aanbod voor onmiddellijke betaling van het oorspronkelijke bedrag. Een slimme man rekende na... Vandaag nog, zei hij uiteindelijk. Vandaag nog, bevestigde Klaus. Brand stond op. Hij pakte het document van de tafel, vouwde het op, stopte in de binnenzak van zijn jas. Vervolgens keek hij Klaus nog 1 keer aan. Jullie hebben geluk dat jullie in uniform zitten, meneer generaal, zei hij. Nee, zei Klaus. Jullie hebben geluk dat ik in uniform zit. Brand keek hem even aan, draaide zich toen om en liep weg. De bel boven de deur klingelde 1 keer. Buiten sloeg hij de hoek om en was weg. Klaus bleef nog even zitten. Hij dronk zijn koffie op, betaalde, stond op en ging weg. Het klinikum groothuis rook naar dezelfde lelies als gisteren. 3e verdieping, afdeling Dream B. Klaus klapte even kort en ging naar binnen. Lena zat op de stoel naast het bed van haar moeder, die wakker was en omhoog leunde tegen de kussens. Zij lezen samen. Lena's buik open tussen hen in, Sarah's vinger op een regel, alsof ze zojuist had voorgelezen. Beiden keken op toen hij binnenkwam en vroeg Lena meteen. Afgehandeld, zei Klaus. Lena keek hem aan. Hoe afgehandeld? Hij komt niet terug. In korte stilte, Lena keek naar haar moeder, daarna terug naar Klaus. Ze was 9 jaar oud en wist dat je niet zomaar vroeg hoe zoiets werkte. Sommige dingen regelde je en daarna waren ze geregeld. Oké, zei ze. Sarah keek hem aan. Haar gezicht was rustiger dan gisteren. De vermoeidheid was nog aanwezig, maar daaronder zat iets anders. Iets dat tijd nodig had om een naam te krijgen. Dank je, zei ze zacht. Klaus ging op de tweede stoel zitten. Hij legde niets op de tafel, zei niets belangrijks, maakte geen groot gebaar. Hij ging gewoon zitten, zoals je doet als je ergens bent aangekomen, en bleef. Lena keek hem aan. Daarna keek ze naar zijn jas, naar de sterren op zijn schouders, naar de orden op zijn borst. Mag ik vragen, zei ze. Ja, die 3 sterren. Wat betekenen die precies? Klaus dacht even na hoe hij het een 9-jarig meisje zou uitleggen. Die betekenen dat ik voor heel veel mensen verantwoordelijk was, voor hun veiligheid, zodat ze thuis zouden komen. Ben je thuisgekomen? Een eerlijke vraag, de eerlijkste die je kon stellen. De meesten, zei Klaus. Niet iedereen. Lena knikte langzaam. Dat is verdrietig. Ja, zei hij. Dat is het. Ze keek nog een moment naar de sterren, daarna keek ze hem aan, recht in de ogen. En zonder omweken, zoals ze altijd deed, nu ben je voor niemand meer verantwoordelijk. Klaus opende zijn mond, sloot die weer, keek naar het meisje dat zijn ogen had, en naar de ernst van haar moeder. En de moed van iemand die alleen door München was gelopen en een vreemde man had gevraagd haar vader te zijn. Toch, zei hij, nu alweer. Lena keek hem lang aan, daarna keek ze naar het boek op haar schoot. Ze sloeg een pagina om, naken, en hield het boek zo vast dat hij het ook kon zien. Wil je luisteren? vroeg ze. Mama heeft dat hier voorgelezen. Ik begin opnieuw vanaf het begin, zodat je de start kent. Klaus Weber,
generaal-majoor AD, 34 jaar dienst, 3 keer gewond, een heel leven alleen in de grote kamers, leunde achterover en zei ja. En Lena begon te lezen. Buiten stapte de regen. Voor het eerst sinds dagen liet tussen de wolken een smalle strook blauwe hemel zich zien boven München, bleek en azelend, als iets dat lang weg was geweest en nog niet helemaal wist of het mocht blijven. Maar het bleef 4 maanden later, het voorjaar aan het Friedrich Schiller Gymnasium was begonnen en Lena Bergman zat in de eerste rij van de geschiedenisles. Zoals altijd. Op haar tafel lag een nieuw schrift, nog ongebruikt, de pen netjes ernaast. Ze hield van nieuwe schriften, de geur van vers papier, de mogelijkheid die erin zat. De school wist inmiddels wie haar vader was, niet omdat Klaus het had Ron verteld. Hij vertelde niets. Maar Lena had hem ooit na school in uniform opgehaald, en sinds die tijd wist iedereen het. Er waren commentaren geweest, vragen, verwonderde blikken. Lena had ze beantwoord met dezelfde kalme objectiviteit waarmee ze alles beantwoordde. Ja, dat is mijn vader. Ja, hij is generaal. Nee, we wonen niet samen. Nog niet. Nog niet had ze zelf toegevoegd, zonder over na te denken. Het was gewoon zo uitgekomen. Sarah Bergmans operatie was goed verlopen. Zij was 3 weken geleden uit het ziekenhuis ontslagen en deed sindsdien revalidatie in een kliniek aan het Starnbergermeer. Klaus bezocht haar elke zaterdag. Lena ging mee. Onderweg zaten ze in de auto en luisterden naar de radio. Klaus hield niet van muziek tijdens het rijden, maar Lena had beweerd dat dat onuitstaanbaar was. En nu kwamen ze tot een compromis, een zender die afwisselend nieuws en klassieke muziek uitzond, wat Klaus tolereerde en Lena niet slecht vond. Ze hadden in deze 4 maanden veel van zulke compromissen bevonden. Sommige eenvoudig, sommige minder. 3 keer. Ze knikte alsof dat een acceptabel antwoord was. Heeft het pijn gedaan? Ja, zei hij, maar niet zoals je denkt. In het eerste moment niet. De pijn komt later, ze dacht. Mijn mama zegt dat de eerste pijn die is die je niet ziet. Klaus antwoordde niet meteen. Hij keek naar het getal boven de liftdeur. 2e verdieping, 3e verdieping. Je moeder heeft gelijk, zei hij uiteindelijk. De deuren gingen open, afdeling 3B rook naar verslellies en ontsmettingsmiddel. Aan de verpleegkundige balie tikte een jonge verpleegster op haar computer. Zij keek op toen Klaus en Lena voorbij gingen en haar blik bleef even hangen op het uniform voordat ze verder tikte. Lena bleef voor kamer 1030 staan. Zij legde kort haar hand op de deurklink en keek toe naar Klaus. Je hoeft niet mee te gaan, zei ze. Ik bedoel, ze kent haar niet. Het zou haar kunnen schrikken. Ik wacht hier, zei Klaus. Lena knikte. Zij opende de deur een stukje en glipte naar binnen. De deur viel zachtjes achter haar dicht. Klaus stond in de gang. Hij leunde tegen de muur tegenover, de handen losjes voor zich gevouwen en wachtte. Gaan we rijstepap eten? vroeg ze. Klaus keek op zijn horloge. 3:30. De zon stond laag en wierp lange schaduwen over de schoolpleinbestrating. We kunnen, zei hij. Lena trok de banden van haar rugzak recht. Toen deed ze iets wat ze in 4 maanden nog nooit had gedaan. Iets kleins, bijna achterloos, dat Klaus Weber raakte, zoals niet zijn 350 jaar dienst. Ze pakte niet dramatisch zijn hand, niet met grote woorden. Ze greep gewoon naar zijn hand, zoals kinderen dat doen als ze naast iemand lopen die ze vertrouwen. En ze gingen weg, de grote man in het uniform en het kleine meisje met de 2 vlechten door de schoolpoort, over de straat, de novemberavond en Klaus Weber, die had geleerd om legers te commanderen, beslissingen te nemen en verantwoordelijkheid te dragen voor duizenden mensen, hield stevig de hand van zijn dochter vast en dacht dat hij in zijn hele lange leven nog nooit iets zo zwaars en tegelijk zo licht had vastgehouden. Soms vind je dat je waar je altijd naar op zoek was niet aan het einde van een lange weg. Soms zit het in een café en vraagt het je zijn vader te zijn. Soms draagt het een briefje met je initialen. En soms heeft een kind maar 7 woorden nodig om een leven te veranderen. Het van het kind en dat van een man die dacht dat hij niets meer te verliezen had. Geloof in je kinderen?
Blijf bij je gezin. En vergeet niet dat je de belangrijkste veldslagen niet op slagvelden vecht. Je vecht ze in cafés, op ziekenhuiskamers en onderweg naar de rijstepap.